Lief vastelavondsvriend, we zijn hier op het schoonste plekje van ons wereldstad allemaal verzameld. Alle weken van geleden, alle vastelavondsverenigingen van geleden, we hebben de zegen van Pastoor gekregen, dus het moet eigenlijk allemaal goed gaan. En ik zeg denk, we moeten een strong beginning hebben, een emotional end. Dat gaat gebeuren binnen 11 minuten. Want dan kan je gaat gaan drinken, want de enige die gaat gedronken heeft de laatste 2 uur is volgens mij meneer Pastoor. Maar dat even ter zake is dat we hier samen zijn en blij zijn dat ook Pastoor erbij is. Moet even kijken. Ja, dus hij kent dat grapje hopelijk waarderen, anders dan hoor ik dat wel terug. Maar we gaan beginnen met het liedje wat ons krachtig maakt. Geef me de 5 en dat kent maar één zingen, ook nog muzikale begeleiding van Augustinus. En dat is onze hoofdzanger Frans Geras. Ja, daar is hij dan. De vastelovend van Keren, dat is de goede hand. Die stond voor jeder vinger in, de goeie verdiengerein. De doem is voor de Vlaarzen, zijn weer wat stad en land. De Ule en de Wiesvinger, die hebben het verstand. Geef mich de wief, de viever was de Keren. Geef mich de wief, de viever jedereen. Geef mich de wief, met vastelovend in Keren. Geef mich de wief, dan horen we bijeen. Geef mich de wief, dan horen we bijeen. De Sven die pollers lang verdom, de middelvinger vast. De ringvinger en schootvoeten, die zitten goed bij klas. De kwankelare biedebeen, met humor eerste klas. De samen eiken lenzenvoet, met vergelense spas. Geef mich de wief, met vastelovend in Keren. Geef mich de wief, de wief van iedereen. Geef mich de wief, met vastelovend in Keren. Geef mich de wief, dan horen we bijeen. Geef mich de wief, dan horen we bijeen. Dankjewel. Dankjewel Frans. En we hebben een klein interactiemomentje. Ik vraag even naar voor onze stadsjubileumprins. De 66e met het meeste adjudant komt erbij, mag zo even genieten. En dan denken ze, ja, waarom moet de jong naar voor komen? Nou, door eenvoudig, hij is vandaag jarig. Ja, kan ze beter jarig zijn? Want wie het in de Vlagers is er vandaag niet bij, want hij is opa geworden. En dat jongske is ook op 11-11. Ik heb gezegd hem geappt. Gefeliciteerd. Ik zeg, dat ga je kans maken. Maar iedereen maakt natuurlijk kans. Maar we kennen toch zeker... Kijk even naar de harmonie. Lang zal ze even... Wat gaat er? Die moment. Lang zal leven, lang zal leven in de gloria, in de gloria, in de gloria. Lang zal leven, lang zal leven, lang zal leven in de gloria, in de gloria, in de gloria.
Hiebe de biep! Hiebe de biep! Proficiat! Ja, lieve lu, en hoe gaan we een uniek deelgenoot maken van een uniek moment, want ik begon met de wethouder Leo Geilen, moet ik even kijken, de vraag naar voren. Ronde te gooien, want met naar boven mag komen, geit komen en ook met geit naar boven. Dat ga ik dadelijk boven uitleggen, want je gaat getuigen zijn van een speciaal moment. En iedereen die de Limburger gelezen heeft, die weet wat hij over geit. Want we gaan oostprachtig gemeentehuis met boven de top de vlag van Marcelinus en Petrus, die gaan we er leeg zetten. En daarvoor gaan we naar boven. We hebben nog denk ik 1 minuut 11 voor nodig. Maar dan zitten we ook boven. Dus even geduld. En in de tussentijd speelt de harmonie Gelijn waggelt. En Frans gaat ongetwijfeld met zingen. Ja, dat ik al instemmend. Dat, ja, dacht ik wel. Niet? Ja, dan moesten we Nico zingen. We zitten flexibel vandaag. Goed, we gaan naar boven. Ja, Gelijn waggelt. Gelijn waggelt, dan willen alle alle steden zingen. Gelijn waggelt, is in de kerken, alle steden springen. Dit vanavond, vast de lopen. Gelijn waggelt, er steekt hoe Dankjewel, Frans en de harmonie. Precies op 10 zijn we boven. Je gaat getuigen zien. We gaan het stadhuis uitlichten. En van tevoren wil ik ook Leo Geilen nemen mij, maar zeker ook, en ik weet dat dat niet op prijs stelt, maar zo wat, hoe is Jos Kremers? Kent er even zwaaien? Hij heeft geen lampjes bij zich, dus, maar er zal ongetwijfeld die onder ergens staan. En die heeft, als je de krant gelezen hebt, gezegd, ik mis het. En Rauwenees had ooit gezongen, het is beter het te missen, dan dat ze het nooit gehad hebt. Maar ik ken ze ook het missen, wat ze nooit hebt gehad. En daar gaat het hier vandaag over. En Jos heeft zich ingespannen, in overleg met de gemeente, door een zware hoofdwinnen. Maar uiteindelijk is er bij Leo terechtgekomen en het is allemaal goed gegaan. En we gaan het gemeentehuis uitlichten. Maar voordat het zo wie is, heb ik heel graag het woord aan onze wethouder, Leo Geilen. Ja, dankjewel Bert. We hebben 11 minuten heb ik gehoord, dus ik zal het kort houden. Maar vastelovend maakt het leven lichter en leeg maakt de vastelovend levendiger, hebben we gedacht als college. En daarom hebben we positief gereageerd op die vraag van Jos om het stadhuis in het leeg te zetten. En op welke dag kunnen we dat beter voor het eerst doen als vandaag? Want vandaag is niet alleen meesjarig, maar ook het stadhuis is jarig. Want het is 102 jaar geleden dat dit stadhuis officieel geopend is. Op de 11e van de 11e in 1922. En toen hadden ze al leeg er tegenaan. En het oudere onder ons, die kunnen zich nog herinneren dat in de latere jaren gloeilampen tegen de gevel worden geschroefd. Om daarmee toch het stadhuis in het leeg te zetten. En toen kwamen wat Jos boelampen noemt. En nu hebben we weer nu leeg. Want nog met geef door traditie en transitie
Je moest met de tijd metgaan en je moest ook kleur brengen in ons wereldstad Geleen. En dat kunnen we vanaf nu doen op initiatief van Jos, het mag gezegd werden. Gewoon voor laten zien dat het stadhuis in het leeg gezet kan worden. En ik ga eerst aan Prins Tijden eerst te vragen om met mij symbolisch hier op het knopje te drukken, op in de doem. En gewoon voor aftellen vanaf 11 om eerst het stadhuis in het rood, geel en groen te zetten. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Maar om te bewijzen dat we ook andere kleuren hebben, hebben we al een beetje in de gezet kunnen zien. Want gans boven in top, daar hing natuurlijk Ocean Geleense vaas in de kleuren rood, wit en goud. En dus vraag ik hem mees om met mij op de knop te duwen. Finn, om met mij op de knop te duwen om het stadhuis in de kleuren van Geleen te zetten. Tel van nu maar vanaf 5, dat geeft makkelijker aan. 5, 4, 3, 2, 1. En daarmee, beste u, voeg voor kleur toe aan ons wereldstad en geef ik hier het woorddruk aan de oppervlaris. Denk niet deugd dat we ook de Geleense kleuren op het stadhuis kunnen projecteren. Laat dat nu ook de kleuren van Sinterklaas zijn. Goud, rood en wit. En dat komt zaterdag, dus we weten wie zo aan de tijd gaat vingen. En we zien er nog niks op terug naar Geleen komt. Lief nu, het stadhuis is verleeg, maar de vastelovend kan pas echt beginnen als we ook de gaasketel in top hebben. Het vorig jaar hing er een beetje ermzielig op in de kroon, ergens in een heukske, ook dat heeft Jos geïnspireerd. Maar ook Max van der Einde, onze zeer technisch volle oud-stadsprins, maar ook gewaardeerd Vlaris. En hij heeft samen met zijn pap en ongetwijfeld nog het handlangers ervoor gezorgd dat we dit jaar de gaasketel hier naar boven krijgen. En de eer is ook aan onze 2 stadsprinsen om op de knop te duwen en dat de gaasketel naar boven komt. Kijk, je ziet dat we een ganse stellage aan deze kant. En voordat we echt de etablissementen ingaan, nog heel even het woord aan onze stadsjeugdprins Vin, de eerste die vandaag 12 jaar geworden is. En dit het woord, Vin. Ik vind het fantastisch om hier te staan en ook met al en om mijn verjaardag te vieren op deze dag. En ik sluit af met mijn leesspreuk. Dit flamke uit de Kwikstaartstraat danst het leest op de maat. Op de 11e van de 11e ben ik geboren. Daarom druimde ik al jaren dat ik in mijn prinsenpakje met mijn adje met de vastelavond de mogen vlammen in ons wereldstadje. Ons wereldstad vlamt. Alaaf! Doeg met, gaaf door. Alaaf! Vlaris en Florinnekes. Alaaf! Oh. Ja, ook naast mij. Natuurlijk, het is al prachtig gekleurd nu hier. En ik wil u ook natuurlijk allemaal bedanken dat u gekomen bent. En het is natuurlijk zo mooi als nu de gaasketel hier hing. En ik ga het afsluiten met mijn liefspreuk. Het is voor mij als prins een grote eer om de wereldstad te laten vlammen voor de 77e keer.
Daarom geef ik met de artistieke gene van mijn opa Frans dit jubileumjaar nog meer glans. Vlaarzen, Allah! Nog met, geef door, Allah! Waar is dat? Allah! Dankjewel. Lieve Vereniging Vlaarzen, dit wordt de opening. We gaan nog gezellig gaan klasjeneren en nog gezellig gaan drinken. Doch met, geef door, vastelovend samen.